Er kan in Friesland al slipt worden in een oude fjordtoer en een havenkraan. En daar liep het nou een bijzondere nieuwe locatie bij te komen. De Wettertour van Nes. Het is likwijls net voor het eerst dat er praten werd door de tour. Al in 2007 beziek het Sipeda zijn hotelplan van de groen te krijgen. Maar dat had ontnood worden eer de Scott in de zaak komt. Op dat moment wie de gemeente net echt heel positief. Het natuurlijk ik maar de overgang naar Heerenveen. Dat het heel wat voeten in aarde had bij de gemeente. Dat is begrijpelijk. Dus daarom moesten wij het even op lange termijn zetten om het voor elkaar te krijgen. De inwoners van Akrum en Nes die in 2007 net te springen om een hotel in de tour. De wie benamen zwaar voor de privacy. Ze kunnen je van de tour samen bij gewoon mensen in een huisje. Om nieuwe viesten vat te komen binnen de plan nou onpast. Wij hebben eerst ramen rondom, dat je dus van het hele uitzicht rondom genieten kon. In overleg met buurtbewoners hebben wij nou een compromis maken dat wij een soort van molkglas aan de kant van Akrum doen. Dus het lach komt wel binnen, maar de kerst net de buiten zien op dat punt. Sipeda had bij de gemeente Heerenveen een wijziging van het bestemmingsplan omvregen. Als alles teruggaat, moeten van Takkenmeer de eerste gasten in de toer sliepen blijven.